hoi. Hoi Roel. Ik heb hem even in de hand gepakt. Heel leuk dat je er bent. Ja, bedankt. Welkom. Ik zet hem even veilig weg. Oké. Ja joh, we staan hier onder de levende confetti, hè, de bloesem. Ja, prachtig hè. Ja, geweldig. Ja, dat is kersenbloesem. Kersenbloesem. Kersenboom. En die is jammer genoeg al een beetje uitgebloeid. Maar verleden week was het zo mooi. Helemaal vol. En niet alleen deze, maar achter ons ook 2 kersenbomen die heel vol in de bloei stonden. Ja. De appelbomen zijn er nog niet zo ver, zoveel. Dat komt nog. We hebben hier 120 bomen staan. We hebben alles zo'n beetje verzameld wat er te verzamelen is. Van de Gronsvelderklumke tot en met de rijmerstokken, goudrenet enzovoort. Maar dan vergeet je nog een hele belangrijke. Oh, de Jansen van Welten. Ja. Hè, daar gaan we dadelijk ook naartoe. Hè, Dat is een verhaal op zich. Maar Eigenlijk dit moeten is we- al hartstikke bijzonder waar we nu staan. Ja, dat zeker. Maar daarom moet je ook teruggaan naar de historie. Je Ja. moet even teruggaan van hoe is het eigenlijk begonnen? Waarom staan we nu hier in een hoogstam fruitboomgaard? Ja. Als je realiseert dat in de jaren 60 kreeg iedere boer die een hoogstamboom had staan, kreeg 25 gulden subsidie om hem te rooien. Om hem weg te halen. Om hem weg te halen. Dus van de jaren 60 tot Ja. in de 80er jaren werd het rooien van hoogstamfruitbomen gesubsidieerd met 25 gulden per boom. Er zijn 100.000 en nog meer bomen gegroeid. Waarom? Het is heel lastig plukken. Ja. En er was die industriële revolutie, zeg maar, zat Ja. in de landbouwbedrijven. Want Was die dat lange ook. ladders hingen dan niet voor niks erachter. Maar een weiland bracht niet veel op. Nou, En de fruit, waar moest dat dan vandaan komen? Van ver? laagstam. Ah, oké, gewoon op handhoogte. Alles is toen veranderd in laagstam. En de oprichter van onze vereniging, Funs van de Boren, Ja. die had een vooruitziende blik midden 80er jaren en heeft gezegd: wij gaan een hoogstamboomgaard beginnen. En heeft dit gebied geleend, in bruikleen gekregen van de gemeente. Ja. En in 1989 is de vereniging opgericht, de Hoogstam Fruitbomenvereniging De Lorenhof. Ja, het idee was, je bent in de boomgaard, je hebt hout, je hebt fruit. Nou, de volgende stap die we zetten, om iets te bakken heb je wel meel nodig. Ja. Daarom hebben we de Weltermolen. Ja. Dus ik ben dan ook... En die lag er ook al een paar jaar, hè? Die lag er ook pas. Dus, dus ik ben toen ook met een paar vrienden molenaar geworden. Ja. We zijn dus dat ook gaan doen. En daarna hebben we dus het bakkes gebouwd. Toen dat alles draaide, hebben we dus... Het is dit jaar precies 10 jaar geleden dat het bakkes afgebouwd was. Jubileum, we komen niet voor niks. Nee, in augustus is het 10 jaar geleden dat hij dus de bouw klaar was. Als je ook weer teruggaat in de historie en je gaat Welte bekijken, pak Welte in de 50er jaren, was hier niks. Dus en als je dan een kadasterfototekening pakt of een foto van de jaren 50, zie je alleen maar een lint. Plattegrond. Een plattegrond, dan zie je de Weltertuinstraat is er dan nog, de Dom is iets, de Pijnsweg is iets en voor de rest liggen wat verspreide boerderijen. We hadden hier echt dorp, zoals het nu nog een dorp is, alleen een groot dorp geworden. Maar toen hadden we dus pakweg 25 boerderijen. Ja. En achter die boerderijen lagen allemaal weilanden. De Hoeswee noemen ze dat. En de Huiswee, daar stonden hoogstamboomgaarden. Dus als je dat bedenkt, dat is het dorp. En daar waren allemaal boomgaarden. En nu is dat dorp uitgebouwd. Ja. Maar dit weiland is gebleven. Dus we hebben Vlag in de Weltervijver. We hebben dus de enige stadsboomgaard van Nederland hier. Oké. Dus zoiets bestaat nergens anders. We hebben de stad Heerlen uitgebreid naar Welte, want dat is tegen elkaar aangebouwd. Behalve dus het weiland hier, de boomgaard. We hebben natuurlijk hartstikke mooie bomen, maar we hebben natuurlijk ook heel veel diertjes hier. Niet alleen in de grond, je ziet, we strooien geen kunstmest, we strooien geen die zijn niet van de bestrijdingsmiddelen? Nee, helemaal niet, hè? Nee, helemaal niet. Niks, nergens. Puur natuur.
Even waarom is een hoogstam? Ja, Ja, we hebben het over koeien en we hebben het over huisweiden. ja, Een koe heeft een schafthoogte van kan ongeveer tot 2,20 meter reiken. ja. Dus daarom zijn die stammen hoog. En daar is de kast van de valk. Daar zit dus nu een valkenpaar in. Ja. Dus ik denk dat ze over een week of 2 zullen wel de eieren komen. En die houden hier de boomgaard in de gaten, of? Muizen. Die pikken ze zo ertussenuit. Die vangen ze, ja. Ja. Nee, daarom zijn ze hier. Ja. Als de muizen er niet zouden zijn, dan is er Waren ook ze geen weg. valk. Ja. Ja. Een torenvalkje trouwens. Oké. Dit is onze Jansen van Welteroel. De Jansen van Welten. De Jansen van Welteroel. En dat is een verhaal op zich. Dat is een heel verhaal op zich. Daar kan ik een hele uitzending over vullen, maar kort gezegd, Kort en krachtig. rond 1780 ontwikkeld door een boer Jansen hier uit het dorp. Die heeft hij voor zichzelf gehouden totdat hij stierf. In 1830 is hij dus de wereld rondgegaan. De wereld rondgegaan. Ja, hij is echt een heel bekende appel geworden. In de pomologische boeken van 1850, 60, 70 wordt hij helemaal Als beschreven Jansen van als Welten. Jansen von Welten. Oh. Een Duitse naam, Jansen von Welten, wordt hij beschreven als een heel bijzondere appel. Ja. Met tekeningen en alles erbij. Rond tweede helft 1800 is hij hier uit Nederland verdwenen. Is hij wel in het buitenland bekend gebleven, Ja. vooral in Duitsland. Uh-huh. En ik kreeg in 2015 een mailtje van het IKL iemand die zegt, joh, ik heb iets, misschien kan dat iets voor jullie zijn. Ja. Dat was de eerste aanzet om een onderzoek te starten naar de Jansen van Ja. Welten. En dat heeft erin geresulteerd dat we dus eentje uit Doesburg, eentje uit Engeland en eentje uit Duitsland gehaald hebben. En verschillen wat blijkt, die of zijn die identiek? Nee, ze verschillen. Oké. En dat is natuurlijk door die eeuwen heen worden die gekruist. Ja, nu lopen we dus de Weltermolen binnen. Ja. Weltermolen, ook een heel oud gebouw in Welten. En waar wij 1 keer per maand speld meel maken. En dat gebruiken jullie dan weer in het bak? En dat gebruiken we weer bij het is de bakken. cirkel rond. Ja, dit is dus het maalkoppel waar we dus mee malen. Ja, dit lijkt verrekt dus veel op wat we ook in de oliemolen hebben gezien. Exact hetzelfde. Precies hetzelfde. Exact hetzelfde. Dezelfde, ook de stenen, de manier van malen is hetzelfde. Ja. Ook water aangedreven. Het voordeel van zo malen is, en dat eigen meelgebruik is, dat je dus het industriële meel, daar zit altijd wel wat in. En hier is het de korrel en daar is wat voller. Zitten andere gluten in dan in tarwe. Dus voor mensen met een glutenintolerantie kan het soms wel eens zijn dat ze dat wel kunnen eten. Ja. Dus we malen hier het graan. De molen draaide van tot zo'n pakweg 1950, 1960 is hier gemalen. En daarin is het stilgevallen. En in 1982 is de zaak weer opgestart. Is het hele zaakje overgedragen aan de familie Jonge. Ja. En dat zijn dus nu ook de eigenaren van de molen. En wij zijn vrijwillige molenaars. We doen het met z'n drieën. Jan, Hebben Wim. jullie ook de opleiding voor gevolgd? Ja, zeker. Helemaal. Wenn's gebakken stuk en een stukje schoen natuur, dat is de Welten. Als de zon steeds zwaant en door ruks gebakken blaad, dat is de Welten. Winst het gezellig verstikt doorheen, dat wetste, beste Welten. Dat wetste, beste Welten. Ja joh, hier komen we natuurlijk in het hoofdmenu. Ja, in ieder geval in het lekkerste gedeelte. En waarom? En het bakkes van Welten. In het bakkes En daar van- kwamen we voor het bakkes. Ja, het bakkes is eigenlijk hetgene waar alles bij elkaar komt. Wat we dus vanmorgen al gezien hebben. Dus de chansen die gemaakt worden dus van de
takken. Voor het stoken en warm maken Ja. van de oven. Chansen voor de goede toehoorder. Een chance is een takkenbos. Die binden we op op een chansebok. Die Ja. hebben we ook zelf gemaakt. Dus dat hout wordt daar gestookt. In de mengmachine die we hier hebben, Ja. kneden we het meel en bloem en de deeg. Goeie verhouding. Alles maar in een goede verhouding. Maar Alles jullie hebben ook natuurlijk. echt bakkers hier die hierbij betrokken Ja, zijn. Hè? zeker. Met jarenlange bakervaring. Ja, zeker hebben we die. We hebben Sjaak, we hebben Wim en we hebben Jos en we hebben Theo. Dat zijn echt allemaal oude bakkers en die hier hun beroep en Ja. nu hun hobby met veel plezier uitoefenen. Dus maar ook teruggaan naar de kern van dit hele verhaal. Waarom is dit bakkers eigenlijk Ja. hier? In het verleden hadden we al gezegd, stonden hier dus een pakweg 25 boerderijen. Iedere boer had een eigen bakoven. Maar er waren ook veel loonwerkers, die hadden dat natuurlijk niet. Nee, Die werkten wel op de boerderij, maar die konden niet en die bakken. hadden ook honger. En er stond op de Doom een bakhuis. En in dat bakhuis kwam de buurt bakken. En wat gebeurt er als de vrouwen met de deeg die ze thuis gemaakt hebben en met de Imax-glazen vol met fruit komen? Bij mannen kan dat ook gebeuren. Nou, mannen hebben daar minder last van. Dus er werden de nieuwtjes uitgewisseld. En dat was een heel sociaal gebeuren. Ja. Nou heet ons programma Heem in Heerlen. We zijn nou in Welten, ook een belangrijk deel van Heerlen natuurlijk. Nu vragen wij altijd aan onze gastheer, en jij bent onze gastheer van vandaag. Waarom voel je je zo thuis in onze stad? Waarom voel je je zo heem in Heerlen? Het is een hele mooie en hele interessante vraag. En daar sta je eigenlijk nooit bij stil. Waarom voel je je eigenlijk hier thuis? Ik ben hier in Welten terechtgekomen in 87 met het bedrijf. Ja. Toen werkte ik hier, ik had mijn klanten hier in de omgeving. Maar je maakte niet veel mee van het dorp. Toen ik hier kwam wonen in 98 veranderde dat. Dan ga je meer met het verenigingsleven bezighouden. En opeens zie je dat wel toch een heel apart dorp is. Een dorp waar het verenigingsleven bloeit. Wat ook uitzonderlijk is als je ziet hoeveel verenigingen hier zijn en hoe enthousiast leden zijn van vereniging, wat hier allemaal georganiseerd wordt, je kunt het je niet voorstellen. Maar het is ook een dorp waar nog alles is. En of je het over een bakker hebt, en of je een drogist hebt, of over een wirtschaft, over Ja, een café hebt. Ja. Welke dorpen van deze omvang hebben dat nog allemaal? Een Eigen bakkers. super en een bakkers, uiteraard. Nou, dat is het summum natuurlijk. Maar ook de supermarkt is er. Ja. Alles is er, tot en met de bloemist toe. En dat vind ik toch wel... En de mensen die hier wonen, ja, je wordt altijd met open armen ontvangen. Ik heb nooit een negatief woord gehoord over iets of over iemand. Dus mijn vrouw en ik, Jeannette, wij voelen ons echt thuis in Heerlen. Heem in Heerlen. En zeker in Welten. En zeker in Welten, ja. En hiermee fiets ik de laatste uitzending van het tweede seizoen uit. Dan verlaten we het Bakkers van Welten en op naar de volgende reeks. Tot ziens!